Het kanoën uit het vierde loon liep het wel wat op goed wij het kennen, maar is toch correct wat oors? Alors nous, c'est la pirogue polynésienne. Donc c'est un bateau avec 6 personnes à bord où on a un flotteur, ce qu'on appelle la pirogue polynésienne. Het is een pirogue Polynésienne en dat is een boot waar 6 personen aan boord kennen. En ze hebben een druwer aan de zijkant waarmee ze de boot in evenwicht houden. De Polynesiërs binnen van de Middeljongenkamer en vinden het nou al prachtig om haar sport in Friesland te litten. Oui, tout à fait, parce que je pense que c'est la première fois qu'on vient ici en Hollande, justement pour faire découvrir et partager surtout ce sport à tous les pays qui vont venir justement à ce rendez-vous. Ja, hij vindt het heel speciaal, want hij zei het is de eerste keer dat ze in Nederland, in Friesland binnen. En hij wil graag zijn sport delen, maar iedereen die het al oren sport hier komt te doen en met hun cultuur wil ze graag delen. De meesten bleven hier een week en binnen onderbracht bij een gezin in Jersum. Ça, je trouve ça magnifique parce que c'est l'occasion de découvrir vraiment les Frissons de plus près, leur quotidien, leur vie, comment ils vivent et de partager justement leur état d'esprit, justement comment vivre ici. Ja, dat vind ik heel speciaal, want hij zegt dan kan we echt het familieleven delen en zien hoe het hier leeft wordt en hoe dat gaat. En dat vindt hij juist heel erg mooi, dat ze deel uitmaakt van het dagelijks leven hier.